Goedenavond, het is zondag 23 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Als het aan de gemeente Capelle ligt, zien we deze beelden komende zomer niet meer. Per direct geldt er een zwemverbod bij de sluizen in Wemeldingen. Daar zijn de 15-jarige Boef en zijn vrienden boos over. Vanmiddag hielden ze daarom een actie in de haven en doken als protest het koude water in. Er is eigenlijk echt geen goede reden voor en iedereen had hier altijd heel veel plezier. En het was gewoon een ontmoetingsplaats voor alle vriendengroepen eigenlijk. Dus iedereen vond het heel jammer dat dat niet meer kan. En toen dachten we van we moeten er wat tegen doen, want dit laten we niet gebeuren. De gemeente vindt het te gevaarlijk dat de jongeren in de sluis zwemmen. Maar dat vinden de jongeren zelf onzin. Ze zeggen dat ze goed uitkijken bij het zwemmen en springen. Boef doet het vooral voor de lol en niet om iemand kwaad te doen. Gewoon het gevoel. En dan als je er nog een salto achteraan kan doen of zo, dan geeft het nog meer adrenaline. Boef is online een petitie gestart. Die is inmiddels al 1000 keer ondertekend. De handtekeningen gaat hij morgen samen met zijn vrienden aanbieden aan de burgemeester. Hij vertrouwt op een goede afloop, zodat hij bij warme weer gewoon het water in kan duiken. In een woning vlakbij Grauw is vanmiddag een overleden man gevonden. Waarschijnlijk heeft er brand gewoed in het huis, maar over de oorzaak is nog niets bekend. Hier achter mij staat een cluster van een aantal huizen. En in een van die woningen werd vanmiddag een overleden man aangetroffen. De buren van de man die zouden aan de raamkozijnen hebben gezien dat er brand was geweest. Zij hebben de hulpdiensten ingeschakeld en die hebben vanmiddag de overleden man aangetroffen. Inmiddels wordt hier al een paar uur lang onderzoek gedaan. Er lopen politieagenten rond en wat mannen in witte pakken die sporen verzamelen. Maar wat hier precies is gebeurd is nog niet duidelijk. Zolang de familie van de man niet is ingelicht, wordt er over zijn identiteit niets bekendgemaakt. De mannen van VV Wolferdijk zijn dit weekend kampioen geworden. De belangrijke wedstrijd was spannend tot aan de laatste minuut, waarin FC de Westhoek een doelpunt maakte en het een gelijkspel werd. Ja, daar had ik ook eigenlijk niet meer op gerekend. Dat kan natuurlijk altijd gebeuren. Vooral in deze wedstrijd is het bijzonder jammer. We hebben wel geprobeerd te voetballen vanuit een stukje wetenschap dat we eigenlijk best wel een goede ploeg hebben. En ik heb dat gelukkig vandaag ook weer gezien. We waren wel de bovenliggende partij, vond ik, over de hele wedstrijd. Zeker de eerste helft. En nogmaals jammer dat dat dan niet resulteert in een overwinning. En dus hing hun kampioenschap af van een andere wedstrijd. Smerdiek moest winnen, maar omdat die wedstrijd een half uur later begon, waren de trainers van Wolfersdijk continu aan het bellen met Smerdiek. Hoeveel minuten was het nog? Ja, we wachten het af. We gaan niet te vroeg juichen. Uiteindelijk kwam het verlossende woord en kon er worden gefeest. Heel veel drinken, denk ik. En een beetje op elkaar letten sowieso, maar vooral heel veel drinken. De club is na 28 jaar eindelijk weer kampioen. Een kerk is niet bedoeld om in te eten, maar vandaag kon het toch in het pop-up restaurant in de Oostkerk in Middelburg met als thema Food Matters. Deze editie gaat eigenlijk over de toekomst van ons hele voedselsysteem. Dus waar komen we vandaan als mens, waar zijn we nu en hoe ziet de toekomst van ons voedsel eruit? Bij de eerste gang konden bezoekers zelf op hun voedsel jagen met een speer of het uit een boom plukken. Wat vindt u tot nu toe van het concept met die boom en die speren? Verwarrend. Maar dat is denk ik de bedoeling. Het is de bedoeling denk ik dat je pas op afloop weet waar het over gaat. Na 5 gangen krijgen de bezoekers het menu, waar onder andere op staat met welke uitdagingen we te maken hebben in ons voedselsysteem. Alhoewel die boodschap voor sommigen nog wat onduidelijk is. Dat komt hier niet tot uiting, daar heb ik verder niks van gezien. Bij het programmaboekje gaat het meer over de muziek, maar over de Food Matters achtergrond jammer genoeg niet zoveel. Anderen weten daarentegen juist wel veel van het onderwerp af. Ja, hoeveel toprestaurants gaan niet in een slootje staan vissen om wat waterplantjes klaar te maken en dan op tafel zetten voor €100. Ja, dat is niet nieuw, hè? Deze lunch is onderdeel van het Mostly Modern Festival, wat nog tot volgende week zondag duurt. En natuurlijk is er ook nog een Omroep Zeeland Sport. Stefan, wat zit er in je uitzending?
Straks in Omroep Zeeland Sport aandacht voor de strijd om het kampioenschap in de 4e divisie van het amateurvoetbal. Je ziet in de uitzending samenvattingen van Kloetingen tegen Odin 59 en FC Schravenzande tegen Goes. Verder aandacht voor wielrennen, de omloop van Borselen in Serenhoek in de topcompetitie voor vrouwen. Tot zo. We begonnen de ochtend met vrij zonnig weer in Zeeland en de temperatuur liep daarbij snel op naar 13,5 graden in Vlissingen tot iets boven de 15 graden in het oosten van Zeeland en onder andere ook in Wilhelminadorp. In de loop van de ochtend werd de bewolking al geleidelijk dikker en uiteindelijk pakten de wolken steeds verder samen. En kwam er een dreigende lucht vanuit het zuidwesten die ook tot neerslag heeft geleid in de vorm van regen en buien. En ook vanavond en vannacht is het bewolkt en valt er af en toe wat buiige regen bij een matige wind uit het zuidwesten en temperaturen die vannacht komen te liggen rond 8 graden. Morgen hebben we ook te maken met een aantal buien, met name in de ochtend is het ook bewolkt. Maar in de loop van de dag zien we steeds meer opklaringen komen en komen er minder buien. Het is wel frisjes met een maximumtemperatuur van 10 à 11 graden bij een vrij krachtige wind die uit een westelijke richting komt. Op dinsdag hebben we ook nog te maken met een enkel buitje, af en toe zon. En de dagen daarna krijgen we meer perioden met zon, maar het blijft aan de frisse kant. Op woensdag wordt het nog maar 10 graden. Op Koningsdag zien we de stroming draaien naar het oosten. Dan blijft het droog, met dus ook zon. En dan kan de temperatuur weer wat hoger komen, op ongeveer 14 graden. En tot zover deze Zeeland nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.